deze video binnen 3 seconden als je kans wilt maken op deze fietspop. De tijd gaat nu in. Ik heb geen idee wat je met een fietspop zou moeten, maar mocht je hem nodig hebben, je kunt hem hier krijgen, winnen. Ja, veel plezier met het kijken van deze nieuwe video. Like als je een opperbaas bent. Dames en heren, jongens en meisjes, vandaag ga ik 1 dag leven in 2017. Zoals jullie weten is 2018 inmiddels al een flinke tijd aangebroken. En daarom wil ik de nostalgie van 2017 even terughalen. Ik ga 1 dag leven in dat jaar. En wat gebeurde er eigenlijk in 2017? Om mee te beginnen kwam ik voor het eerst in aanraking met Antwerpen. Tenminste, op de manier dat ik er echt voor een lange termijn bleef. Waar begon dat? In hotels. Heel erg veel hotels. En wie heb ik daardoor leren kennen? Soraya. Ik heb Soraya daardoor leren kennen. En omdat ik dus 1 dag leef in 2017, moet ik alles, maar dan ook echt alles, opnieuw beleven. Hold up. Kijk, staat aan. Dames en heren, ik ben net weer hier in dit nieuwe gedeelte van Antwerpen, waar ik precies 1 jaar geleden liep. Er is wat vreselijks aan de hand. Ik kan het bijna niet geloven. Jongens, er is een alien-invasie. Oh my god, daar is een alien. Daar is een alien. En oh my god, die alien is sexy. We gaan naar het hotel. Dames en heren, omdat wij dus een dag lang, eigenlijk gewoon een dag van 1 jaar geleden gaan herbeleven, moet ik natuurlijk ook naar het hotel waar ik altijd te vinden was voordat ik eigenlijk officieel in Antwerpen woonde. En misschien kunnen jullie de plek al een beetje herkennen, ook al verstoort Jaywin zijn buik een beetje het uitzicht. Ik ga het jullie laten zien in 3, 2, 1. Hold up. Ibis Hotel. Oh my god, jongens en meisjes. Dit voelt zo raar. Ze gaan voor me open. Sesam, open nu. Oh my god. Geniet op. Tot bedmorgen is van 6:30 tot 10 uur. Oké, okay, top. Dank u wel. Dames en heren, 2017 voor 1 dag. En ik voel hem. Dames en heren, het moment van de waarheid. Oh my god. Oh my god. Wij hebben hier in 2017 zoveel video's opgenomen. We zaten hier nog voor al die video's. We hebben letterlijk op elke plek die je in deze kamer kunt bedenken, hebben wij wel iets opgenomen. Ik sliep hier. Maar nu moet ik mezelf dan toch echt klaarmaken voor de eerste ontmoeting met Soraya. En dit is raar om te zeggen, maar het moet allemaal wel legit zijn. Dus we gaan het gewoon doen. A few inches later. Job is de hele tijd druk bezig. Omdat hij namelijk de eerste ontmoeting met Soraya opnieuw moet beleven. En misschien moet ik hem even een handje helpen. Want dat klaarmaken en voorbereiden lukt hem niet echt helemaal. Ik bedoel, check dit. Job? Ja? Is dit wel een geschikte outfit voor een date? Ja, ik twijfelde een beetje over de muts. Ik heb namelijk nu deze op, omdat ik wel strijder ben. Maar ik ben natuurlijk ook wel een koning, dus misschien is Job deze beter? Job! Ik help je al even. Maar het is de eerste ontmoeting. En zo besloot Jaewon de hulpeloze jongen een handje te helpen. Ja kijk Jaewon, ik vind het lief dat je me probeert te helpen met een outfit, maar dit ben ik helemaal niet. Job, vrouwen vallen op het mannelijke type. Maar dit is perfect. Ik draag plastic om mijn nek. Job, ze gaat voor je vallen als een blok. Kijk naar je. Ben ik mooi? Ben ik echt mooi? Ja. Dus ze gaat voor me vallen als een blok. Dus ook voor deze sleeve. En de chain. En de zonnebril. Ja, ja, tuurlijk. Tuurlijk. Als een blok. Echt, ze gaat gewoon, wow, je bent zo mooi. Ik wil eigenlijk een relatie met jou. Weet je het zeker? Ja. Nice. Dankjewel. Ik wacht op haar beneden. Je ruikt lekker. Kom mee, ik laat de kamer zien. Kom. Dit is de kamer waar we gaan chillen. Soraya was er toch? Ja. Leuk. Dus. Wat is je lievelingskleur? Roze vind ik wel mooi. Ah, ik ook! Ah, shit. Kan ik er maar mee trouwen? Jaewon! Oh, sorry. Is het al begonnen? Ga op.
Ik ga even naar het toilet. Ik moet. Ik heb darmklachten en dan alles onder en dan niet fijn. Ik zie. Zal je dit fijn? Nee, ik zie zo, hè? Hoe ga ik hier wegkomen? Ja. Waaraan heb ik dit verdiend? Wat, waar heb je het over? Doe nou niet alsof je niets weet. Dat vlek! Ik probeer een kans te maken en je verpest het voor me. Hoe kan ik iets verpesten als ik hier binnen zit, man? Nou, dit, dat was jouw idee. Dat stoere imago. Ze vindt het niks. Ik dacht dat het ging werken. In films werkt het ook zo. Is dit een film? Nee. Hoe moet ik dit oplossen? Jij hebt het verpest. Vrouwen houden van eten. Eten? Dat klinkt zo slecht nog niet. Kapsel. Extra knoflook, extra topping, extra vlees en ze houdt van je. Ja joh, is dat echt zo? Dus dan maak ik weer een kans. Prima. Hou je eraan. Yes, dank u wel. Jeeuw. Ah, bro. Wat doe je, jongen? De kapsalon is niet gelukt. Ik heb heel de stad afgerend. Maar ik heb een Big Mac. Denk je dat gaat werken bij je? Ligt eraan. Is hij goed? Wat goed? De burger is die goed voor haar? Perfect, man. Oké, goed zo. Een beetje pakken. Hier. Dankjewel. Tot zo. Ik heb een manier gevonden om deze stilte te doorbreken. Mijn vriend vertelde dat fastfood perfect was. En ik weet het, het is misschien geen kapsalon, maar het is wel een goede Big Mac. En ik weet dat het misschien een beetje snel gaat, zo op de eerste date. Maar hiermee ga ik indruk maken op jou. Op jou, ja. Ja, op jou. Heel veel. Dus, kijk, ik weet dat er al een hap uit is, maar vanaf nu is hij helemaal voor jou alleen. Is dat geen perfect begin van onze eerste date? Oh ja, en trouwens, hij... Oh. Ik ben vegetarisch. Balen. Stukje kip. Zo hoeft het niet. Weet je waarom? Het is vegetarisch, toch? Ja, inderdaad. Hoe weet je dat? Ja, dat vertelden ze me. Maar waarom heb ik dit dan gekocht? Ik heb toch honger? Maar dit was toch voor onze eerste tijd? Je hoeft niet het grill, hoor! Hier, neem het. Kijk. 6.5 hours later. Is goed. Ja, is goed. Doe jouw lampje uit. Ik denk dat we bij elkaar passen, Soraya. Ik hoor die snerken. Waarom schreeuwen we? Waarom lig jij hier? Waar is Soraya? Oh, die heeft gisteravond al de bus gepakt naar huis, man. Hoe bedoel je, ze heeft de bus naar huis gepakt? Ze ging weg en ik heb de plek ingenomen. Ik ga weg. Ik vertrek uit dit land. Dit was een hele speciale ervaring en ik hoop hem niet nog een keer mee te maken. Wat hebben we hiervan geleerd? Neem altijd een fietspomp mee op je eerste date. Is dat de les van deze video? Serieus? Nee, ik denk dat we hieruit kunnen opmaken dat je moet proberen altijd positief te blijven. En dat je eigenlijk moet proberen om er altijd wat leuks van te maken. Je weet nooit wanneer het je laatste dag is, dus geniet iedere seconde van de dag. Ik klink nu echt als iemand die heel veel verstand heeft van het leven. Dat is niet waar. Ik probeer gewoon wat positiviteit te spreiden richting jullie. Hallo fietspomp, leuk dat je er nog bent. Is dit überhaupt een fietspomp? I don't know. Zelfort is een scheetpomp. En iedere keer wanneer je dit doet, komt er een scheet uit. Typisch iets voor Jeyoon. Nevertheless, bedankt voor het kijken. Abonneer even op mijn YouTube kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En abonneer even op DutchTuber Gaming. De link daarvan staat boven in de beschrijving. Dat is het YouTube kanaal waarop jullie al mijn gamevideo's kunnen checken. Van Roblox tot Minecraft tot het plukje wat hier rechts los hangt. Omdat het gewoon radicaal is en niet op mijn hoofd wil zitten. Plukje, dankjewel. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Adios. Abonneer op DutchTuber Gaming.
streaming. En daarbij moest ik mijn geboortedatum en hobby's opgeven. Waarom? I don't know. Of nou ja, hobby's, dingen die ik leuk vind. Heb ik gedaan. En als het goed is, kunnen wij dus nu de kluis openmaken. Als het mij is gelukt om in deze video de kluis open te maken en te checken wat erin zit, wil ik eigenlijk daarna zelf de kluis weer gaan vullen met spullen, hem verstoppen in de tuin en tegen Soraya doen alsof ik hem heb gevonden. Zodat zij hem gaat opgraven en gaat proberen te openen. Een prank en een cadeautje voor een monster, voor Soraya.